In het jaar 878, toen Karel de Kale keizer van Rome was, lag er in het land onder Keulen een groot bos dat deel uitmaakte van het gebied van de heer van Pont. Midden in dit bos stond er op een heuvel een grote mispelboom, waaronder een gevaarlijke en venijnige draak woonde. In de nacht kon men zijn vurige adem van verre zien gloeien, of hoorde men zijn kreten. De bewoners van die streek verlieten er het land om en ze zouden wellicht allemaal zijn weggetrokken als ze niet van het monster waren verlost. Heer Otto van Pont had twee sterke zonen, de oudste, genaamd Lupold, en de andere, genaamd Wiegard. De broers besloten tegen het beest ten strijde te trekken. In de nacht gingen ze op weg, zwaar bewapend. Toen de broers bij de heuvel aankwamen, zat het helgedrocht als altijd onder de mispelboom. De draak sperde de ontzaglijke muil wijd open, zijn vuile adem in dikke wolken uitblazend. En het beest brulde. De broers gingen onverschrokken voorwaarts, trokken hun wapens en toen... Kut! Jongens, stop maar. Het is het jaar 878. Ik bedoel, Gelre bestaat nog niet eens en deze documentaire gaat over Hamaland. Maar wij zijn de ridders van Gelre. Ja, ja, maar als jullie dan maar even lekker die draak daar gaan verslaan, dan ga ik ondertussen even verder met Hamaland. Eerst om Hamaland. Want Hamaland, wat is dat eigenlijk? De eerste keer dat ik over Hameland hoorde, was hier in het dorp waar ik opgroeide. In een oorkonde van Otto I van 28 augustus 960 wordt Rheden voor het eerst benoemd. Het heette toen echter nog Rheton. Koning Otto schenkt in dit oorkonde het klooster Maagdenburg een hoeve van ongeveer 28 à 30 hectare. Het buurschap Rheden maakte in dit oorkonde deel uit van een groter gebied. En dat gebied was Hameland. Maar wat was Hameland eigenlijk? Waar lag het en wat heeft er zich afgespeeld? En wat zien we er vandaag de dag nog van terug? Dit zijn allemaal vragen waar ik graag een antwoord op wil, om zo de geschiedenis van Hameland weer aan het licht te brengen. Maar waar begin je met zoiets? Hoe haal je een vergeten geschiedenis weer naar boven? De beginselen van Hameland zijn moeilijk te vinden in de boeken, maar uiteindelijk heb ik iets gevonden. Om de Hamelandse geschiedenis te begrijpen, moeten we eerst kijken naar de context waarin Hameland bestond. Tegen het einde van de 4e eeuw woonde er in een deel van het huidige Gelderland een stam die bekend stond als de Chamavi of de Chamavi. Het gebied waar zij woonden kwam dan ook bekend te staan als het Chamavenland.
De Chamavi woonden op een interessante locatie. Ze woonden namelijk op een grensgebied met de Franken in het zuidwesten en de Saksen die in het noordoosten woonden. En het is nu juist die locatie van Hameland die de Franken wel heel erg interessant vonden. Aken was ooit het centrum van het Frankische Rijk. Hier achter mij bevindt zich het stadhuis waar ooit dé grote kroningszaal was. Vanuit paleizen zoals deze werd het Frankische Rijk bestuurd door wellicht een van de meest bekende Franken, Karel de Grote. Karel de Grote en zijn voorvaders waren echte strijders. In hun veroveringstochten wisten ze niet alleen Saksen, maar ook de Hamerlandse gebieden toe te voegen aan het Frankische Rijk. Om zijn enorme rijk te kunnen besturen, verdeelde Karel de Grote zijn gebied over verschillende edelen. In ruil voor deze gebieden zwoeren de edelen een eed van trouw, waarbij ze Karel beloofden hem bij te staan met raad en daad. Uiteindelijk viel het rijk van Karel de Grote onder zijn kleinzonen uiteen en werd het in drieën verdeeld. Het oostelijk deel kwam later in handen van een nieuwe dynastie, de Ottonen. En onder die Ottonen kende Hameland haar hoogtepunt. Wellicht een van de bekendste Hamerlanders was Wichman II, die leefde rond de helft van de 10e eeuw. Hij regeerde over een enorm gebied en bezat talloze burchten en buurtschappen. Het centrum vanuit waar hij Hameland bestuurde was zijn burcht op de Elterberg. Als vazal van de Ottoonse koningen bezaten Wichman en zijn dynastie niet alleen grote, strategisch gelegen gebieden, maar was het gebied ook nog rijk aan iets anders. IJzer. Hoi Janneke. Ik hoop die hier al te vinden. Wat heb jij daar? Ik heb wat interessants gevonden, maar ik heb eigenlijk geen idee wat het is. Maar ik hoop dat jij er meer vanaf zou weten. Volgens mij is dat een ijzerslak. Een ijzerslak? Wat is dat precies? Als je ijzer gaat maken uit ijzererts, dan is dat het afval. Oké, en dat gebeurde hier op de Veluwe dus ook? Ja, dat is hier in de vroege middeleeuwen op de Veluwe echt op grote schaal gedaan. Is hier ijzer gemaakt. Op de stuwwallen kon je klapperstenen vinden. En dat is gebruikt als ijzererts. En dat was echt een enorme hoeveelheid hebben ze hier gemaakt in de vroege middeleeuwen. Want die klapperstenen, wat zijn dat precies voor dingen eigenlijk? Ja, dat is de ijzererts die toen gebruikt is dus. Maar dat zijn dit soort stenen. Mm-hmm. Roestige stenen die vaak hol zijn. Mm-hmm. En dicht aan elkaar zaten. De kern die daarin zit, die mm-hmm. gaat soms rammelen. En dan klappert die. En daarom de naam klapperstenen. En die werden dus massaal hier eigenlijk gevonden en gebruikt om ijzer te smelten, zeg maar. Ja, om ijzer uit te maken. Want het grappige is dat het ijzer niet smolt in dat proces. Dit is eigenlijk roest, dus ijzer met zuurstof. In zo'n oven wordt zuurstof eraan ontrokken. Maar er zit ook een heleboel stenig materiaal in. Dat stenige materiaal dat smelt en dat is de ijzerslak. IJzer zal in eerste instantie vrij zeldzaam natuurlijk zijn. Maar hier dus bijna een hele productie ervan. Waar werd dat eigenlijk allemaal wel niet voor gebruikt in die vroege middeleeuwse periode? Ja. Nou ja, inderdaad, we weten dat tenminste de schattingen zijn dat er hier 55 miljoen kilo ijzer is gemaakt op de Veluwe in een paar honderd jaar. Dus dat is veel meer dan voor normaal gewoon voor eigen gebruik zeg maar nodig was. Dus dat zal zeker verhandeld zijn. Misschien gewoon als ruw ijzer. Maar wat er natuurlijk voornamelijk van gemaakt werd, was gereedschap, bijlen, messen. Om dan even het bruggetje met Hameland te maken. Die hadden dit gebied toen de tijd voor een groot deel in handen. Een groot deel van de Veluwe ook. Is het aannemelijk dat zij grote rijkdom hebben vergaard met die ijzerproductie? Ja, we weten nog niet zo heel goed hoe dat georganiseerd is geweest. Die ijzerproductie. Maar er zijn wel aanwijzingen dat de elite, de adel daar invloed op had. Of daarbij betrokken was. Het zou kunnen dat ze daar dan goed rijk van geworden zijn. Ja.
Naast de strategische waarde waren de gebieden van Wichmann dus ook nog eens rijk aan enorm veel grondstoffen. Maar hoe groot was Hameland eigenlijk? En van waar tot waar strekte het zich uit? Ik ben onderweg naar een prachtig uitkijkpunt vanuit waar je het oude Hameland volgens mij heel goed kan zien. En als ik me niet vergis, dan wachtte daar iemand op mij die mij veel meer kan vertellen over het oude Hameland. Hey Gerben. Hey Thomas, leuk je te zien. Dat was wel een flinke klim hoor, moet ik eerlijk zeggen. Ja, nou ja, mooi uitzicht ook. Ja, hey. Dat is Elte, daar kom ik net vandaan. Ja, vanaf hier kan ik volgens mij heel goed het oude Hameland zien. Kun je me vertellen waar ik dat dan kan zien? Ja, we hebben hier Elte inderdaad. En als je de andere kant op kijkt, dan heb je de Mottemond verland. Als je heel goed daar in de verte ziet, dan zie je de Duivelsberg liggen. En die kant op ligt de Duno. Terwijl als je dan die kant op kijkt, daar heb je Deventer en Zutphen liggen. En dat waren allemaal centra in Hameland. Ja, klopt. En wat wel leuk is om te zien is, je hebt de Mottes liggen ze op de heuvels. En je hebt natuurlijk de Veluwezoom. En eigenlijk het gebied daartussen, het rivierengebied van de IJssel, daar lag Hameland heel mooi, tussen de Mottes in. Wat natuurlijk interessant is, we kunnen vandaag de dag nog wel Elten zien. Niet meer de originele wat daar stond, maar de restanten van al die burchten, zeg maar. Maar hoe weten we eigenlijk wat hier dan allemaal is gebeurd? Hoe komen we aan die informatie? Nou, er zijn verschillende bronnen over Hameland geschreven. Maar de belangrijkste en de bekendste is denk ik wel dat van Albertus van Metz. Albertus van Metz, ja. Ja. Albertus van Metz was een Benedictijnse monnik die leefde tegen het eind van de 10e en het begin van de 11e eeuw. Hij heeft een werk geschreven genaamd De Diversitate Temporum. Oftewel, de gebeurtenissen van deze tijd. In zijn werk schrijft hij over allerlei gebeurtenissen die in zijn tijd plaatsvonden. En zo ook het verhaal over Hameland en de eerder genoemde Wichmann II. Onder Wichmann II kende Hameland een waar hoogtepunt. Maar aan dat hoogtepunt kwam al snel een bitter einde. In het jaar 967 stierf Wichmanns enige zoon en kwam hij zonder opvolger te zitten. Om zijn bezit veilig te stellen, bouwde Wichmann zijn burcht op de Elterberg om naar een klooster voor jonge adellijke dames. Aan dat klooster gaf hij de helft van de Hamelandse bezittingen. Maar dat is niet het enige wat hij deed. Wichmann maakte zijn jongste dochter Liutgard de eerste abdis van het klooster. En hij zorgde ervoor dat het klooster onder koninklijke bescherming kwam te staan. Wichmann leek zijn bezittingen veilig te hebben gesteld voor als hij zou komen te overlijden. Maar er was één persoon die moeilijkheden veroorzaakte. Wichmanns oudste dochter, de zus van Liutgard, Adela van Hameland. Het is overigens hoogst verwonderlijk dat deze gezusters, geboren uit de meest doorluchtige ouders, zozeer van elkaar konden verschillen dat men evenveel deugden in de een kan prijzen als gebreken kan aanwijzen in de ander. We moeten maar stilzwijgend voorbij gaan aan wat men over Adela vertelde. Dat ze veel te luid praatte, hulpse taal uitsloeg, even harmonisch gekleed ging als ze van binnen losgeslagen was en door haar oogopslag haar onevenwichtigheid verried. We weten evenwel dat ze met veel talent in allerlei werk bedreven was. Dat ze talrijke dienaressen diverse weeftechnieken had bijgebracht en dat ze in het vervaardigen van kostbare gewaden bijna alle vrouwen in onze streken overtrof. Dat is de enige beschaafde trek die men in haar erkent. Liutgard, daarentegen, was heel anders dan haar zuster. Ze werd namelijk alle wegen geëerd om haar edel karakter. Het is niet te geloven hoe vermaard zij was, doordat ze alle deugden in zich verenigde. Gastvrijheid verlenen was haar zo eigen dat ze zich bijzonder verheugde als er gasten kwamen. Het is overbodig haar wijsheid te prijzen, aangezien niet alleen uit de Pals, maar ook van ver afgelegen streken een groot aantal mensen naar haar toe stroomden om raad te krijgen voor hun problemen. De twee zussen konden elkaar niet uitstaan en om de zaak nog erger te maken stierf hun vader Wichmann in het jaar 973. Er ontstaat een heuse machtsstrijd tussen de twee zussen om iets wat je vandaag de dag nog bij veel families terugziet,
de erfenis. We bezoeken Hans Hegman in het Stadsmuseum Berg, die ons veel meer kan vertellen over de erfeniskwestie. Hegman was net dood, de vader van Adela. Hoe begint zich langzaam eigenlijk die machtsstrijd dan te ontwikkelen om het stift Elten, maar ook om het hele gebied? Bij de dood van Hegman ontstond er een probleem. En dat was namelijk dat Hegman zijn kindsdeel, Hegman zelf was al monnik, hè, die had de laatste jaren van zijn leven was hij monnik in Duitsland, Mönchengladbach. Maar hij had zijn kindsdeel in het klooster, hè, de abdij Hoog Elten, gestoken. De zus van Adela, hè, dus de abdis van Elten, de allereerste abdis, die heeft haar deel ook geschonken aan Elten. En Adela die zegt, ja, ik krijg een derde deel, maar toen vader dood was, zegt ze van, ik wil de helft. Kijk, ja, en dat kreeg ze dan niet. En dat kreeg ze niet. En dat was het eerste punt. En dat heeft ze te vuur en te zwaard, heeft ze haar erfdeel opgeëist. De spanningen lopen hoog op tussen de twee zussen. Maar dan verschijnt er een nieuw figuur op het toneel die zich gaat mengen in het conflict. Zijn naam is Balderik. Balderik kwam uit een geslacht dat graven leverde voor onder andere het rivierengebied. Hij was graaf in Drenthe en Salland. En hij was een voormalig bondgenoot van Liutgard. Ik zeg voormalig bondgenoot, want in 995 was er een keerpunt in de zusterstrijd. En de rol die Balderik daarin speelde. Adela nam de erfeniskwestie hoog op en poogde bij herhaling die schenking van Liutgard aan het klooster ongedaan te maken. Toen haar dit echter niet lukte, raamde zij een aanslag op haar leven. Enige onverlaten smeden ze een plan. En toen hebben ze Liutgard, zo zegt men, met vergif om het leven gebracht. Met de dood van Liutgard werd Elten een eenvoudiger doel voor het nieuwe echtpaar Adela en Balderik.
De plannen om Elten in te nemen maakten ze vanuit nabijgelegen houten burchten die op opgehoogde heuvels lagen. Een burcht zoals deze noemde men een motte. En wellicht de bekendste motte van het echtpaar was Oeplade. Wat vandaag de dag beter bekend staat als de motte Montferland. De grootste motte van de Lage Landen, die zien we hier. Dit is Montferland. Onlangs hebben ze alles weer helemaal schoongemaakt. Er stonden allemaal hoge bomen op. Dus hebben het, dit is een rijksmonument. En dit hebben ze weer helemaal teruggebracht naar de tijd van toen de motte is opgeworpen. Dus toen Balderik er eigenlijk toen zat. Balderik. Wij nemen aan dat Balderik, zeg maar, als grote regionale machtsheer, zeg maar, hier, hè, krijgsheer, dat die die motte heeft opgeworpen. Want daar moet een enorme kapitaal gevergd zijn om dit zo te kunnen doen. Er is namelijk berekend dat je ongeveer 3 jaar nodig hebt en 100 man continu, dag en nacht, om deze motten met schepjes, want vroeger had je niks anders dan scheppen, hè, schoppen, om die zo daar op te werpen. Dus daar heb je heel veel mensen, heel veel kapitaal voor nodig om dit te realiseren. Het bovenplateau is 60 bij 90 meter. Dat is ongewoon groot voor een motte. Ja. Ook een van de grootste van West-Europa. De motte Montferland was niet de enige burcht die het echtpaar bezat. Een ander mooi voorbeeld lag in het westelijk deel van Hameland en staat vandaag de dag beter bekend als de Duno. We hebben afgesproken met Bas Aerts, die ons nog veel meer kan vertellen over de Duno. De Duno is een prachtige walburcht uit de 10e eeuw. En een walburcht, dat is een vroege versterking, waarvan het kenmerk is dat die omgeven wordt door een aarden wal en dan vervolgens een droge gracht. Normaal is dat dan een complete ovaal of cirkel. Maar hier sta je dus op de rand van de Veluwezoom. Het gaat hier 30 meter omlaag het dal in van de Nederrijn. En hier kon men dus volstaan met een halve ovaal, omdat dit toch al beveiligd was aan deze kant, zo gezegd. En die halve ovaal zien we dus daar nog in de vorm van de aardewal, met daarbuiten dan de droge gracht. En dan moeten we ons voorstellen dat die aardewal eigenlijk bestond uit een 3 rijen houten palen, waar tussen dan die aarde vastgehouden werd. He, met daarboven een looppad overheen en een palissade en een planken wand aan de buitenzijde. Maar goed, al het hout is natuurlijk in de loop van de eeuwen verrot. En dat zand is wat uitgezakt en dat is nu het aardlichaam wat je dus nu ziet. Wat heeft de Duno eigenlijk met Hameland te maken? Oh, dat is eigenlijk een moeilijke vraag, want de Veluwezoom waar we hier staan is eigenlijk in die tijd onderdeel van het graafschap de Veluwe. Maar ja, de Veluwe, die graafschapsgebieden in die tijd, die verschuiven wat in betekenis door de tijd heen, zo gezegd. Soms krimpen ze wat, soms worden ze wat groter. Dat is niet altijd goed grip op te krijgen. Een deel van de Veluwe is in ieder geval ook onderdeel geweest van het graafschap Hameland. En als we dan naar de geschiedenis kijken van de hoofdpersonen, dan zou ik dit er ook wel aan durven koppelen. Want waarschijnlijk is dit dan de versterking geweest waar de bekende, volgens sommige beruchte, gravin Adela gewoond heeft met haar eerste man Imet. Dus het is eigenlijk deze ringbalburg is eigenlijk een vroeg stukje Hamerlandse geschiedenis. Ja, als we het koppelen aan die graaf Imet en het eerste optreden van Adela, zo gezegd, dan zeker. Ja. En dan waarschijnlijk mogen we hier dan de naam Radingheim opplakken, die we dan uit verschillende beschrijvingen kennen. En we weten dat een sterkte was die dan Adela met haar tweede man, Balderik, ook nog in bezit had. En zijn er bepaalde evenementen of bepaalde gebeurtenissen die we eigenlijk misschien wel kunnen vaststellen dat die wellicht hier zijn gebeurd in die Hamerlandsperiode? Waarschijnlijk, zoals ik net vertelde, van
Adela met na het overlijden van haar eerste man, dan probeert zij toch nog de macht vast te houden. Waarschijnlijk omdat ze ook ontevreden is over een erfenisdeling die haar, waar haar vader voor gezorgd had. En waarbij nogal veel van het ouderlijk bezit overging naar de jongste zus, Liutgard, de abdis van Elten. En dan is er een strijd tussen de twee zusters. En beide hebben volgelingen, gewapende volgelingen. En dan wordt er verteld dat die Balderik dan de versterking waar op dat moment Adela woont, ik neem aan dat dat hier was, dat die dan door hem belegerd wordt en in brand gestoken wordt. Typisch is dat dan een tijdje later natuurlijk, om haar positie toch te verstevigen, dat Adela dan duidelijk op zoek is naar een tweede echtgenoot en dan voor deze Balderik kiest. De strijd om het stift Elten gaat weer verder, maar ditmaal heeft Adela Balderik om de zaken voor haar op te knappen. Nadat Adela meerdere malen heeft gepoogd om het stift in te laten nemen, komt er op bevel van keizer Otto III een akte waarin Balderik moet beloven dat hij het stift niet langer lastig zou vallen. Het duurt echter niet lang voordat het weer misgaat. Kort hierna stierf keizer Otto III, een jonge man van edele inborst in Italië. Zijn lichaam werd naar Aken gebracht en daar met koninklijke eer begraven. Na diens dood heeft Balderik zijn woord gebroken. Met de legerscharen is hij naar de Elterberg getrokken. En de palissade die het klooster omgaf, alsof het een burcht was, heeft hij afgebroken. De verdedigers waren in paniek en probeerden te vluchten. Balderik en zijn manschappen wisten de Elterberg uiteindelijk in te nemen. Alle horigen heeft hij vervolgens gedwongen om hem te dienen. Nadat de Elterberg was ingenomen, stelde de nieuwe keizer Hendrik II een nieuwe akte op, waarbij het echtpaar een deel van de erfenis kreeg. Adela had eindelijk wat ze wilde. Maar dit bleek nog maar het begin te zijn. Adela vergrootte ook op andere manieren haar aanzien. Zo liet zij hier in Deventer haar eigen speciale munten slaan. Hier is dus de munt van Adela en Balderik eigenlijk. Hier is de munt te zien, ja. Maar wat zien we hier precies in de munt? Want we zien eigenlijk een soort hand, als ik me niet vergis. Nou, daarboven zie je een heel leuke print. Mm-hmm. Die komt uit een heel oud handschrift uit die tijd. En daar zien we heiligen, want ze hebben een aureool. En tegelijk zien we de hand van boven uit de wolk komen. Mm-hmm. Dat is de hand van God. En die reikt kennelijk naar die twee mensen die daar te zien zijn. Dat zullen wel heiligen zijn. En wat wil naar... Het verhaal nou, dat nou moeten we naar die middelste munt kijken. Mm-hmm. Dat is namelijk de munt van keizer Hendrik II. Oké. Okay. En daar zie je dat hij de hand van God eigenlijk ook gebruikt heeft als vormgeving voor zijn munt. Want hij was eigenlijk bijna net zo heilig als die andere heiligen. Zeker. Hendrik, okay. Hendrik II is ook vlak na zijn dood heilig verklaard. Hij verbond heel sterk de kerk met het keizerschap. Mm-hmm. Het keizerschap was ook door God gegeven enzovoort. Dus hij had daar een hele sterke binding mee.
met het geloof. En wat doet Adela? Adela die maakt ook een munt voor haarzelf. En zij beeldt daarin precies hetzelfde af wat ook de keizer op zijn munt afbeeldt. Zij gaat als vrouw met een niet onbesproken gedrag de hand van God afbeelden op haar munt. Als kopie van de keizer. Als kopie van de keizer. En de theorie die wij op dit moment hanteren is dat die hand van God eigenlijk, en dat kun je mooi aan die print zien, niet alleen maar de hand van God is, maar dat die hand is afgebeeld om aan te geven dat die reikt naar mensen die een bepaalde vorm van heiligheid op aarde hebben bereikt. En dat had de keizer wel, hè? Maar Adela had dat natuurlijk helemaal niet. Maar vond dat natuurlijk wel. Of ze vond het gewoon leuk. Dat weten we niet precies. Ja, exact. Met de akte van Hendrik II komt er een einde aan de strijd om het stift Elten. Maar al snel duikt er een nieuw probleem op voor Adela en Balderik. Dit keer niet in de vorm van een belangrijke locatie, maar in de vorm van een invloedrijke positie. In het jaar 1006 sterft prefect Godfried. Dit is een soort militair bevelhebber namens de keizer. Balderik grijpt zijn kans en biedt zich aan als nieuwe prefect. Maar hij krijgt weerstand van een nieuwe rivaal. Wichman van Vrede. Wichman van Vrede was de zoon van een man genaamd Egbert Eenoog en kreeg de Padegouw, waarschijnlijk het gebied rondom het huidige Duitse Vrede, om te besturen. De dood van prefect Godfried maakt wat los in zowel Balderik als Wichman en ze vertrouwen elkaar voor geen cent. Wichman laat in een moerassengebied bij de Maas een motte bouwen om zo Balderik in de gaten te kunnen houden. Balderik pikt dit niet en trekt met een leger naar de burcht toe om deze in te nemen en af te branden. Er werd over en weer gevochten tussen de twee mannen. En de strijd werd op de voet gevolgd door de Utrechtse bisschop Adelbold. Bisschop Adelbold stond in eerste instantie aan de kant van Balderik. Maar toen hij zag dat het volk gekweld werd en de akkers werden verwoest door de oorlog tussen de twee mannen, eiste hij dat er vrede moest komen tussen Wichman en Balderik. Dat was in eerste instantie nog niet zo makkelijk, aangezien de twee heren een grondige hekel aan elkaar hadden. Uiteindelijk moest bisschop Adelbold, die optrad als vredesonderhandelaar, zelfs dreigen dat de keizer en zijn troepen moesten ingrijpen om te zorgen dat Balderik en Wichman vrede zouden sluiten. Uiteindelijk leggen de twee het bij door middel van een eed en lijkt de strijd te zijn gestreden. Wichman dacht dat nu alles wel geregeld was en besloot op bedevaart te gaan naar Rome. Maar Adela, de vrouw van Balderik, was het niet geheel eens met deze vredestichting. Die Saks kan ik zo dichtbij onze gebouwen niet als nabuur dulden. Als ik zou zien dat die man, van wie ik al niet kan verdragen dat hij je gelijk is, meer macht heeft dan jij, dan wil ik niet langer leven. Daarom bid ik je, volg mijn raad op, neem mijn woorden ter harte en zet de andere dingen die je aandacht vragen voorlopig uit je hoofd. Dan kun je namelijk de gelukkigste man op aarde worden. Adela hitste Balderik op om de prefectuur op te eisen. Balderik besloot, met de woorden van zijn vrouw nog vers in zijn geheugen, om af te reizen naar de keizer, waar hij de prefectuur toegewezen kreeg. De keizer had echter wel duidelijk gezegd dat Balderik deze nieuwe functie niet mocht misbruiken om onderlinge twisten mee uit te vechten. Zoals je misschien wel verwacht, gaat dat mis. Toen algemeen bekend was geraakt dat Balderik naar de koning was gegaan, zich slinks de prefectuur had toegeëigend, heeft hij de sterkte bij Gennep bezet. Door deze actie is plotseling de publieke opinie zo omgeslagen dat niet alleen zijn naburen, maar ook zijn eigen mensen zich in hoge mate van hem afkeerden. Gevaert, een voormalig vazal van Balderik en daarna in dienst van Wichman, kreeg er lucht van dat Balderik met een klein gevolg naar Keulen zou afreizen. Hij heeft de routes laten verkennen die Balderik zou kunnen nemen en de wegen afgesloten. Met de grootste oplettendheid wachten al zijn mannen waakzaam hun kans af om Balderik te overvallen. En het lot was hem gunstig gezind. Balderik is namelijk, nogal onvoorzichtig, met een klein gevolg op weg naar Keulen gegaan. Weldra kreeg de vijand hem in het oog en in snelle vaart zette die hem na.
Door de onverwachte overval is Baldric in paniek geraakt en zijn krachten begaven hem, zodat hij zelfs geen poging deed het handpaard dat hij naast zich meevoerde te bestijgen. Gevaertsmannen wisten hem gevangen te nemen. Schandalig behandeld is hij naar Wichmansburg Montenberg gevoerd en daar werd door de overwinnaars met dreigementen en razende woede van hem gevergd dat hij delen van zijn land moest overgeven als zijn leven hem lief was. Hij is door die schurken met de ergste gemeenheid bejegend. Ze rukten een stuk van zijn baard uit en sloegen hem in het gezicht. Toen Baldric al enige dagen gevangen werd gehouden, heeft Gevaert hem gezegd dat hij vrijgelaten zou worden als hij voldeed aan de eis zoveel geld te betalen als hij Gevaert maar wilde. Gevaert stelde vast dat Baldric binnen een zeer korte termijn 2000 pond zilver moest betalen. Wichman van Vrede kreeg uiteindelijk lucht van de gevangenneming en was het niet eens met hoe Gevaert Baldric had behandeld. Ze kwamen uiteindelijk allemaal samen en hebben toen besloten om Baldrics losgeld op 400 pond zilver na kwijt te schelden. Maar misschien nog wel het belangrijkste, Baldric zwoer een eed waarbij hij bekrachtigde dat hij nooit wraak zou nemen om de dingen die hem waren aangedaan. Niet lang daarna besloten de vertrouwelingen en bondgenoten van Baldric en Wichman dat alle vijandschap opzij gezet moest worden en voor de toekomst een duurzame, goede gewaarborgde vrede moest worden gesloten. In de jaren daarna wordt er verder voortgebouwd op de vrede tussen beide heren. Baldric wordt zelfs uitgenodigd op de burcht van Wichman om daar te dineren en daar krijgt hij meerdere giften. Baldric besloot zijn nieuwe bondgenoot hetzelfde aanbod te doen en nodigde Wichman uit om op zijn burcht te komen dineren. Wichman accepteerde, maar hij kon niet voorzien wat hem daar zou overkomen. De echtgenote van Baldric heeft hem, zoals vleiers plegen te doen, met omhaal van woorden verwelkomd. Maar wat haar mond zei, kwam niet uit haar hart. Werkelijk, het lijkt wel of ik in bijna iedere zin een oorlog tegen haar begin. Nu ik me tegen wil en dank gedwongen voel ordelijk uiteen te zetten wat over haar wordt verteld. Gezamenlijk aten de heren en toosten ze op hun nieuw verworven bondgenootschap. De jaren van vijandschap leken eindelijk voorbij en een nieuwe vrede leek te zijn teruggekeerd. Onmiddellijk na Wichmans binnenkomst begon Adele echter plannen te maken om Wichman te vermoorden. Om haar plan te laten slagen heeft ze een complot gesmeed met twee verdorven mannen. De ene een ridder en de andere diens knecht. Op de derde dag na de maaltijd heeft Baldric zijn gast bij diens vertrek vrolijk en opgewekt uitgeleide gedaan. Ze waren niet meer dan 1 mijl van de vesting verwijderd. En Wichman reed een stukje voor Baldric en diens mannen samen met zijn gevolg toen uit het niets de misdadigers tevoorschijn kwamen. Mannen vielen Wichman plots aan en wisten hem te doden, waarna ze zich in snelle vaart vandaar haasten. Zijn mannen snelden toe en toen zij Wichmans bloedbespatte lijk langs de weg zagen liggen, wezen ze schreeuwend en eenstemmig Baldric aan als de dader van het misdrijf. En hij trok zich snel terug richting de vesting. En al had hij geen schuld aan dit complot,
Toch kon hij niemand ervan overtuigen dat hij onschuldig was. Balderik schrok hevig. En onder tranen vreesde hij dat de verse smart een oproer tegen hem teweeg zou brengen. Balderik besefte nu dat niemand iets anders zou denken dan dat Wichman door zijn toeleg vermoord was. Hij had hem immers thuis genodigd. Hij had hem in zijn vesting ontvangen. Hij had hem bij zijn vertrek begeleid. En in zijn tegenwoordigheid was hij vermoord. Toen hij daar zo droevig treurde, kwam zijn vrouw naar hem toe. Ze overstelpte hem met verwijten en spoorde hem aan om zijn standvastigheid en moed bijeen te rapen en niet bij de pakken neer te zitten. Die slapheid, zei ze, paste eerder bij een armzalige knecht dan bij hem. Het nieuws over de moord op Wichman verspreidde zich als een lopend vuurtje en bereikte zo ook Utrecht. Bisschop Adelbold van Utrecht en hertog Bernhard II van Saksen zonden een boodschap naar de keizer dat hij gestraft moest worden en al zijn bezittingen vernietigd. Gezamenlijk trokken de legers van de bisschop, de hertog en de keizer naar de burcht Opladen, de motte van Balderik en Adela. Balderik die zag de bui al hangen en vluchtte diezelfde nacht nog richting Keulen. Toen het leger bij de burcht aankwam, troffen ze nogal een treurige verdediging aan. Ze hadden zelfs vrouwen met helmen op het hoofd op de muur opgesteld. Zo deden ze het voorkomen alsof zij ook strijders waren, in de hoop dat de vijanden bij het zien van het schijnbaar aantal gewapenden zouden wanhopen. De verdediging werd echter maar een paar dagen volgehouden. Het enige voordeel dat de verdedigers hadden was de natuurlijke heuvel waarop de vesting lag en, wat zeer zeldzaam was in die streek, omgeven was door een muur. De overgave werd uiteindelijk verleend door de bisschop Adelbold en hertog Bernhard. Adela, die nog in de burg verbleef, kreeg een vrije aftocht. Toen de verdedigers zich eenmaal hadden overgegeven, werd de muur met de grond gelijk gemaakt en werd de burcht in vlammen gezet. Balderik kreeg in Keulen hulp en onderdak van zijn bondgenoot aartsbisschop Heribert. Een paar maanden later, in het jaar 1017, werd hij door de keizer ontboden om naar de Rijksdag in Nijmegen te komen. Balderik moest zich daar komen verantwoorden voor de moord op Wichman. Balderik verscheen onder de officiële garantie van de keizer dat zijn persoonlijke veiligheid niet in gevaar zou komen. Velen waren op deze bijeenkomst aanwezig, waaronder hertog Bernhard II van Saksen, hertog Godfried van Neder-Lotharingen en natuurlijk de keizer, Hendrik II. Er werd zeer hard over Balderik geoordeeld. En toen hij zijn uiterste best deed om duidelijk te maken dat hij zijn onschuld wilde aantonen volgens elke procedure die de keizer maar zou vaststellen, hebben hertog Godfried en Bernhard verklaard dat het tegen het geldende recht was dat hij zich op welke manier dan ook zou zuiveren. Balderik had tenslotte in de vredes met Wichman altijd als eerste zijn woord gebroken. Hij probeerde iets te zeggen, maar ze ontnamen hem het woord en gaven hem niet de gelegenheid zijn zaak te bepleiten. Ze raasden tegen hem, ze tierden over de dood van de onschuldige Wichman en konden zijn aanblik ternauwernood verdragen. Bijna was het zover gekomen dat hij door de hertogen in stukken werd gescheurd. Toen hij zag dat hij in het nauw zat en wanhoopte aan de mogelijkheid om te ontsnappen, heeft hij met luide stem de hulp van de koning ingeroepen. Deze beval echter de vertwijfelde Balderik uit zijn ogen te doen verdwijnen. Uit mijn ogen, Balderik! Balderik keert na de Rijksdag terug naar Keulen, waar hij zijn dagen in ziekte uitleeft. Op 7 juni 1021 komt Balderik te overlijden. En zijn stoffelijk overschot wordt hier naar Sifli gebracht,
waar hij wordt begraven bij het klooster dat hij en Adela stichten. Adela verbleef ondertussen in Keulen, waar ook zij haar laatste jaren doorbracht. Ze stierf uiteindelijk op ongeveer 70-jarige leeftijd en werd hier in Keulen begraven. Later zou, volgens legende, haar lichaam door onverlaten zijn opgegraven en in de Rijn geworpen. Boze tongen beweerden dat ook de rivier met overstromingen en draaikolken protesteerde tegen de bezoedeling van de gewijde grond bij de Keulse Dom door het lichaam van deze slechte vrouw. Adela krijgt het flink te verduren in de beschrijvingen. Grillig en verderfelijk, zo omschrijft Albertus van Metsaar. Maar was dit eigenlijk wel zo? In de afgelopen decennia is er steeds meer onderzoek gedaan naar vrouwengeschiedenis. En zo ook naar Adela van Hamaland. En wat blijkt? Adela is net als vele andere middeleeuwse vrouwen slachtoffer geworden van zwartmakerij vanuit de geestelijke, mannelijke hoek. Ze wordt neergezet als een van de meest kwaadaardige vrouwen uit haar tijd. Maar vooral omdat ze zich tegen de kerk keerde. In werkelijkheid was Adela waarschijnlijk een sterke vrouw die er alles aan deed om haar rechtmatige erfdeel te beschermen. En daarmee de dynastie van Hamaland. Met haar dood kwam er wel een einde aan die bloedlijn en vielen veel Hamalandse gebieden in handen van de kerk. De ondergang van de Hamalandse dynastie maakte onder andere ruimte voor het huis van Zutphen, Kleef en wellicht de bekendste... Ja. Gelria. Met de opkomst van deze huizen verdwijnt Hamaland uit het zicht en daarmee uit het collectief geheugen. Op de plekken die er nog zijn, is er nog maar weinig te zien van het originele Hamaland. Wat er in eerste instantie uitziet als een stapel stenen of een begroeide heuvel, bevat in werkelijkheid een rijke geschiedenis. Zoals vele andere personen en gebeurtenissen in de geschiedenis, is ook Hamaland uit de reguliere geschiedenisboeken verdwenen. Dit terwijl Hamaland ook van enorm belang is geweest bij de vorming van het huidige Nederland. Ons verhaal eindigt hier in Elten. De plek waarvanuit Hamaland ooit bestuurd werd. De plek waar Hamaland opkwam en ten einde kwam. Maar waarom is Hamaland nou eigenlijk in de vergetelheid geraakt? Wellicht door bepaalde gebeurtenissen die daar hebben plaatsgevonden. Of wellicht door andere, grotere gebeurtenissen die zich ervoor of erna hebben afgespeeld. Maar wat echt belangrijk is, is dat we dit soort ontdekkingstochten blijven ondernemen. Want wat is er nou mooier dan verhalen vertellen?